Op één centraal plak in Dwarpen vuurwerk aansteken. Dat is het advies dat het college van Achtkarspelen jouwt ontwerpen in haar gemeente. Het college hoopt het zo beter tafersjoch houden te kunnen met de ierwiksel. Begin van dit jaar ben ik wel naar de Dwarpen van het zoer van de veiligens. Maar misschien ik wel wat meer gevoel mooi wezen als de Dwarpen het aansteken van het vuurwerk, wat ik trok in bloed in onze gemeente. Dat we dat op een centraal plak door liek als in een heel soort oren Dwarpen Nikkelbad. Brouwer zocht als voorbeeld ter plakken in omliggende gemeenten. Ze waten Jestemar in die Tjerksterdiel hield inzamelen voor dwarpsvuurwerk. Daar had een groep jeugd het Spanbaanfestival. Die dacht dat maar snel vuurwerk werd in het hele dorp bij elkaar hellen en ze stekken dat op één plak. Oh, dat is een heel mooi meerskips evenement. En dat is zo mooi was als dat ik in de oren dwarpen bad. Maar het is geen verplichting. Dus net van wie willen dat je hem net dwam, meer een soort uitnodiging. Die uitnodiging slaagt een grut pad van het dwarpen liek wel zo. Zij vrienden te volle geregel of lieten haar simpelweg net de les lezen. Kortste Tille zocht het wol zitten. Maar de vraag is waar. We hadden dus een proef verlenen hier. En toen hebben we nog wat skeer gekregen met omwijnden. Dus er zijn auto's beschadigd, er zijn ruiten beschadigd. Misschien lijkt dat een vuurwerk. Maar op zich zijn wij er wel een voorstander van. Maar mits wij een geschikte locatie hebben. De oude ierwiksels rond in Gwondwarpen in Achtkarspelen flink uit de hoorn. In Twieslerheide waard in 2020 zelfs een neetverwaardering aanroepen. Vanwege zwiervuurwerk, enorme boetenbranden en loerdsolaast. Burgemeester Brouwer hoopt dit jaar op een vrediger ierwiksel. We hebben eigenlijk alle weken nou met de politie, de brandwacht en alle burgemeesters in het noorden. Zeker wat eerst een show van wat voor signaal binnen er. En het maakt gewoon weer een geweldig feest worden zonder dat gedoog wat we verliezen hier rond hebben. Het vuurwerk bloed, zoals ik zei. Het jet bij de ierwiksel, maar dat dan wel fatsoenlijk.